Energiecoöperaties kennen wel een skoft. Eigen energie opwekken, maar bijvoorbeeld windmoen of zonnepanelen. En dat leveren je onder leden van de coöperatie. De voedselcoöperatie draait om hetzelfde idee. Eten produceren op een dwarseme biologische wijze voor de eigen leden. Een voedselcoöperatie, dat is een groep mensen die bijvoorbeeld in een dorp te jaren producten bestellen willen. En in ons geval dan biologische producten. En dan proberen ze zo mogelijk die producten uit de omkrieten te krijgen. Brechtje Hamelink zet een perelien te Jerme Haman onder de naam Us Hof een eigen biologische tuin op. Dat meesten groente- en fruitkeerpje kennen. Dat concept is letterlijk uitgebreid naar oren dwarseme producten, zoals vlees, malken en aaien. En zo zie de coöperatie Us Eten. Voor €250 in het jaar kunnen mensen haar bij ons sluiten. De gedachte is dat we gewoon meer weten willen waar het eten bij komt. Dat het zoen is en dat het net de hele wereld gaan is. Echt dwarsheid. Het moet echt oors. Vanuit de gangbare land- en tuinbouw is vaak kritiek te jaren dat initiatieven zoals dit net genoeg eten produceren kunnen voor heel dit vaakziende bevolking. Maar daar willen Brechtje en Michel niet van weten. Ik ben ervan overtuigd dat je kleinschalig heel hoog intensief landbouw kunt bedrijven, zonder dat het ten koste gaat van onze natuurlijke hulpbronnen. Wij zijn hier gewoon heel hard bezig om de kooldioxide die in de lucht zit, om die vast te leggen, om het koolstofgehalte, organisch gehalte van de grond enorm omhoog te halen, zodat de productiviteit weer omhoog gaat. En dat zijn bedragen en aantallen die echt veel hoger liggen dan de gangbare landbouw. Leden van de coöperatie moeten haar inzetten als vrijwilliger. Als je het ook samen voor elkaar maakt, dan moet er ook wat gebeuren op de tuin natuurlijk. En de ene doet het computerwerk bij de coöperatie, de andere die koopt in. En ik denk van ik vind van tuinieren en dat vind ik mooi, dat is mooi een klus voor mij. Onder de naam van het netwerk Dwarseme Dwarpen jouwt Brechtje cursussen om belangstellenden om haar bekend te maken met het concept achter de voedselcorporatie. We binnen dwaande om een soort websysteem te bouwen, zodat het heel makkelijk wordt om voor elk dorp zijn eigen voedselcoöperatie te beginnen. En dat, hopelijk is dat voor de zomer klaar. En dan kan elke in dat broeken.